Date anoniem. Dit is de hoofdpagina. Nou, het ziet er op zich heel gaaf uit. Ja, er staat er nu een filmpje op. Wat precies de bedoeling is met 3 stappen. Nou, dit is de inschrijfpagina. Nou, je kan een foto uploaden, die kan je gewoon een beetje blurren. Blog heb je. Nou, dit is de pagina als je ingeschreven hebt. Nou, vrij overzichtelijk. Dit is als je op leden gaat zoeken. Alles is even weg, bonjour, voor de privacy. Nou, je moet alles wel eventjes invullen voordat je een reactie kan plaatsen bij andere mensen. Dat je op een profiel kan kijken. En je kan toch niet als gratis lid, kan je toch geen berichten versturen. Dit is dan iemands profiel, zo ziet het eruit, alle info. Nou, de bericht ontvangen, kan je niet lezen. Je moet toch een full membership nemen. Nou, het is natuurlijk super gemakkelijk geregeld en het kost bijna geen rol. Ja, overzicht van de profielen, heel netjes en het ziet er verzorgd uit. Het is gewoon een hele verzorgde en professionele, snelwerkende site. Nou, heel veel contact, alle onderwerpen. Je kan gewoon zeggen, het is een hele verzorgde site, er is geen messenger. Je kan flirts versturen en voor de rest zijn de mogelijkheden vrijwel beperkt. Even je profiel aangemaakt, ja, er komen toch reacties binnen, dus het leeft wel. Leuke site.